Darmreader. E-facturatie in 3 kliks. Verder moet je helemaal niks. Deals bij Zalando. Het is Black Friday Week bij Zalando, met kortingen tot wel 70%. Schrijf je gratis in bij Plus en geniet van nog meer voordelen. Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Tom Verstappen. Darmkanker is een van de meest voorkomende kankers in België. Het duurt vaak jaren voor er echte symptomen zijn, waardoor vroegtijdig testen van levensbelang is. Dat benadrukt ook vooruit-burgemeester van Houthalen-Helchteren, Alain IJzermans, bij wie recent een kwaadaardige polyp werd ontdekt. Zijn verhaal toont aan waarom screening zo belangrijk is. Koen Snoeks, je bent journalist bij het Belang van Limburg. Jij sprak onlangs met de vooruit-burgemeester van Houthalen-Helchteren, Alain IJzermans. Hij kreeg best wel heftig nieuws te verwerken. Vertel eens even. Klopt, Tom. Burgemeester Alain IJzermans heeft vorige week maandag de harde diagnose van darmkanker gekregen. Hij heeft daarover afgelopen woensdag heel openlijk getuigd in onze krant. Ik vind dat siert de man wel. Hij kiest ervoor om daar heel open over te communiceren. Dus vind ik wel heel knap dat hij dat doet. Nu, hoe is hij daar eigenlijk achter gekomen? In mei van dit jaar heeft hij een coloscopie ondergaan. Een coloscopie, dat is eigenlijk een darmonderzoek waarbij je met zo'n slangetje inwendig gaat, zeg maar. En toen hebben ze bij hem polypjes gevonden in de darm. Nu, die chirurg zei van, die zat in de plooi van de darm, dus die waren niet goed zichtbaar. Dus heeft men gezegd van, in het najaar kan u best opnieuw een coloscopie ondergaan. Dat heeft hij dus vorige week maandag gedaan. En toen hebben ze dus inderdaad kwaadaardige polypen vastgesteld. Ja, maar het is, zoals je zelf zegt, natuurlijk opmerkelijk en mooi dat hij zo open communiceert daarover. Helaas is Alain IJzermans niet alleen met zo'n diagnose. Hoeveel mensen krijgen eigenlijk deze diagnose per jaar? Darmkanker komt inderdaad best veel voor. Hè. Het is eigenlijk de 4e meest voorkomende kanker in België. Dus als je naar het aantal diagnoses kijkt, dan zit je rond tussen de 7500 en 8000 diagnoses per jaar. Als je dat op dagbasis gaat bekijken, dan krijg je gemiddeld 22 Belgen per dag de diagnose van darmkanker. Dat is natuurlijk heel veel. Hè. Ja. Als we kijken naar mannen-vrouwen, het komt iets vaker voor bij mannen dan bij vrouwen. Dus 55% voor mannen, 45% voor vrouwen. Leeftijd, heel belangrijk bij darmkanker. Het wordt heel vaak vastgesteld bij mensen op wat oudere leeftijd. Het is ongeveer 7 op de 10 mensen die darmkanker inderdaad krijgen, die zijn eigenlijk 65 jaar of ouder. Ja, en dat heeft ook te maken met de trage groei. Kan je misschien ons meer vertellen, hoe ontstaat darmkanker eigenlijk? Ja, simpel gezegd ontstaat darmkanker uit goedaardige polypen. Nu, polypen, dat zijn eigenlijk uitstulpingen van het slijmvlies aan de binnenkant van de dikke darm. En die polypen, ja, die kunnen dus eigenlijk uitgroeien. Dus in het begin zijn die goedaardig. Maar zoals dat altijd bij kanker is, gaan cellen muteren. Hè? Dus eigenlijk muteren wil zeggen ongecontroleerd groeien. En als die natuurlijk jaren en jaren groeien, 10 tot 15 jaar, dan kunnen die goedaardige polypen zich eigenlijk ontwikkelen tot kwaadaardige polypen. En dan krijg je dus eigenlijk een tumor, zoals men dan zegt. Ja, en vandaar dat we dat vooral ook bij wat oudere mensen zien terugkomen. Klopt, ja. Welke factoren spelen dan een belangrijke rol bij de ontwikkeling van zo'n kwaadaardige polyp? Een heel belangrijke factor, hebben we net al aangehaald, is de leeftijd. Hè? Dus hoe ouder men wordt, hoe groter de kans is dat men darmkanker ontwikkelt. Nu, er zijn nog een aantal andere factoren die meespelen. Erfelijke aanleg. Als je dus in je familie, bij je naaste verwanten, iemand hebt die al darmkanker heeft gehad, ouders, zussen, broers, dan heb je dubbel zoveel kans om darmkanker te ontwikkelen. Voor de rest, ja, chronische darmontstekingen, de ziekte van Crohn bijvoorbeeld, dan heb je ook een hogere kans. En voor de rest, zoals dat zo vaak is met kankers, is ongezonde levensstijl ook heel belangrijk. Hè? Als je rookt, je hebt overgewicht, je nuttigt heel veel alcohol, je eet veel rood vlees of bewerkt vlees, zoals charcuterie, dan heb je ook een hogere kans op darmkanker. Ja, het zijn allemaal factoren die inderdaad bijdragen. Koen, stel nu je krijgt die diagnose van darmkanker, wat zijn eigenlijk de cijfers van de overleving? Op dat vlak scoort darmkanker misschien nog relatief goed. Klinkt misschien raar dat ik het zo zeg, maar dat is wel zo. Want je hebt bijvoorbeeld pancreaskanker, longkanker. Ja, daar is de kans op overleven wel een stuk lager. Nu, bij darmkankers zeggen de cijfers het volgende. Dus als vrouw heb je eigenlijk 70% om te overleven 5 jaar na de diagnose. Bij mannen is dat een kleine 70%, 69,4%. Dat wil natuurlijk zeggen dat 3 op de 10 mensen 5 jaar na de diagnose het niet overleven. Dat blijft natuurlijk nog altijd een hoog cijfer. Hè?
Als we dat in absolute cijfers even uitdrukken, ja, dan sterven elk jaar meer dan 2400 Belgen aan darmkanker. Ja, dat zijn best wel stevige cijfers. Nu, hier is het ook erg belangrijk dat men probeert er zo vroeg mogelijk bij te zijn. Dat leren we ook uit de cijfers, hè? Ja, bij darmkanker is het belangrijk dat het vroeg ontdekt wordt. Dat is bij alle kankers uiteraard zo. Als men dat niet vroeg ontdekt en de kanker ontwikkelt zich, ja, dan ga je natuurlijk uitzaaiingen krijgen en dat wil je echt niet hebben bij kanker. Als je darmkanker vroeg ontdekt, zonder uitzaaiingen dus, dan heb je een genezingskans van 90-95%. Dus dat is wel hoog. Koen, zoals je zelf aangeeft, het is een sluipmoordenaar omdat je eigenlijk weinig symptomen ervaart van darmkanker. Kan je daar wat meer over vertellen? Ja, klopt. Bij darmkanker, omdat dat zich zo traag ontwikkelt, ga je vaak die symptomen niet zien. Dus zeker in het begin van die kanker. Nu, als die zich wat verder ontwikkeld heeft, ja, dan kan je die symptomen wel ooit zien. Dat is bijvoorbeeld als je moeilijker naar het toilet kan gaan, als je krampen ontwikkelt of bloedverlies hebt. Dat zijn eigenlijk allemaal symptomen die kunnen wijzen in de richting van darmkanker. Het wil niet zeggen, dus als je bloedverlies hebt bij je stoelgang, dat je automatisch darmkanker hebt. Daar zijn natuurlijk ook andere redenen voor. Ja, en de moeilijkheid bij darmkanker is natuurlijk wel, zodra dat je eigenlijk symptomen gaat hebben, dan zit je vaak toch in een scenario waar dat er mogelijk uitzaaiingen en dergelijke zijn, hè? Klopt, ja. Dus daarom is het zo belangrijk inderdaad dat het op een tijd wordt gedetecteerd. Ja. Koen IJzermans doet expliciet de oproep om je te laten testen en ook vooral om dit regelmatig te doen, want in het verhaal van IJzermans werden er 5 jaar eerder al een aantal polypen vastgesteld. Hoe zit dat juist? Ja, klopt. Burgemeester IJzermans is eigenlijk een goede leerling op dit vlak. Hè. Dus hij heeft, toen hij begin 50 jaar was, heeft hij deelgenomen aan dat bevolkingsonderzoek, aan die zogenaamde stoelgangtest. En daaruit is gebleken, dus hij heeft een coloscopie laten uitvoeren na die stoelgangtest. En toen is gebleken inderdaad dat er een aantal goedaardige polypen aanwezig waren in zijn darmen. Die zijn destijds eigenlijk operatief verwijderd. Er is een lichtje gaan branden bij hem en hij heeft gedacht, ik moet op regelmatige basis een check-up laten doen. Dus daarom is hij in mei van dit jaar heeft hij opnieuw een coloscopie ondergaan. En zo is de bal terug aan het rollen gegaan bij hem. En zo is bij hem inderdaad darmkanker vastgesteld. Ja, en het is een thema dat we gelukkig ook wat meer in de media zien verschijnen. Je hebt ook onlangs de beklijvende getuigenis en oproep van strafpleiter Walter Dame in de afspraak. Ze roepen eigenlijk beide op om deel te nemen aan dat bevolkingsonderzoek darmkanker. Vertel eens even juist, hoe gaat dat juist in zijn werk? Elke Vlaming die tussen 50 en 74 jaar oud is, die krijgt dus om de 2 jaar een pakket. En dat is dus de zogenaamde stoelgangtest. In dat pakket zit eigenlijk een buisje. Nu, het is heel simpel. Je moet met een wattenstaafje wat stoelgang in dat buisje droppen. En dus dat buisje wordt opgestuurd en dat wordt dan in een laboratorium onderzocht. En dan gaat men kijken, zitten daar eigenlijk sporen van bloed in. Dus je gaat dat met het oog niet zien, die sporen van bloed. Maar in het laboratorium uiteraard kan men dat wel detecteren. Ja, men noemt de test ook poepsimpel. Dat vond ik wel tof gevonden. Ja, stel nu, men vindt bloed in de stoelgang. Wat gebeurt er dan eigenlijk? Dus als er bloed wordt gevonden in de stoelgang, ja, dat zou dat kunnen wijzen in de richting van darmkanker. Dus wat gaat men dan doen? Dan gaat men een zogenaamde coloscopie uitvoeren. Ik zei het eerder al, dat is een inwendig darmonderzoek met een slangetje, simpel gezegd. Als men dan inderdaad polypen vindt, dan gaat men die chirurgisch verwijderen. Vaak gebeurt dat al onmiddellijk tijdens zo'n coloscopie. De passage van Walter Dame op de afspraak, daar zaten Bart Scholz en Rudy Franks ook bij. Wat mij heel fel geraakt heeft in die passage is dat Bart Scholz zelf toegaf dat hij de test weggooide. Dat geeft aan dat het niet zo evident is voor mensen om de test ook even te nemen, hè? Nee. Dat is uiteraard jammer, want het is eigenlijk zwart op wit bewezen dat dat bloedonderzoek, ja, dat die heel goed werkt, hè, die stoelgangtest. Nu, je moet misschien zelf eens in je omgeving de proef op de som nemen en mensen van 50 jaar of ouder ondervragen of ze die stoelgangtest hebben uitgevoerd. Je zal merken dat heel wat mensen zeggen van, ik heb dat in de vuilbak gegooid, ik heb er niks mee gedaan. Nu, de cijfers zijn ook duidelijk daaromtrent. Hè. Dus 64,7% van de Vlamingen neemt deel aan dat bloedonderzoek. Dat wil zeggen dus dat 1 op de 3 Vlamingen dat niet doet. Dus zij smijten het dus in de vuilbak. Hè. Nu, wat ook opvallend is, heel jonge mannen, zeg maar, in die doelgroep, hè, dus de doelgroep begin 50, 54 jaar, dat zijn eigenlijk heel slechte leerlingen. Daar is nog niet eens de helft neemt deel aan die stoelgangtest. Dat wil men toch graag omhoog krikken. Ja, begrijpelijk. Ik heb voor de opnames van de podcast ook even naar thuis gebeld met de vraag, hebben jullie dit gedaan? En het antwoord was gelukkig wel positief. Stel, Koen, een van onze luisteraars heeft de test weggegooid en wil na het beluisteren van de podcast, wat we trouwens heel erg aanmoedigen, toch de test nog doen. Wat kan hij of zij doen? Ja, ik kan me voorstellen, het verhaal van Walter Dame, nu burgemeester IJzermans, ik kan me voorstellen dat mensen gaan denken van, misschien had ik die test toch wel moeten ondergaan, maar ik heb ze weggegooid, dus ja, wat kan ik nu doen?
Wel, dat is eigenlijk heel simpel. Dus de bevolkingsonderzoek darmkanker, die hebben een website. Daar kan je heel simpel eigenlijk een stoelgangtest bestellen. Die wordt dan opgestuurd en dan kan je inderdaad dus het buisje met je stoelgang terug opsturen en dan wordt dat onderzocht in een labo. Ja, en we zullen voor de volledigheid en de gemakkelijkheid ook de link even in de beschrijving plaatsen van deze podcast. Hè. Koen, zoals je er net al even liet vallen, darmkanker hoeft vandaag absoluut geen doodsvonnis meer te zijn. Vertel eens even. Ja, het is hoe vroeger men darmkanker ontdekt, hoe hoger de overlevingskansen zijn. Dat heb ik hier al een paar keer benadrukt, maar het blijft wel belangrijk om dat in de verf te zetten. Hè. Nu, als men darmkanker in een vroeg stadium ontdekt, ja, dan is de kans op volledige genezing 90% of meer. Je hoort het zelf al, ja, dat is heel hoog. Hè. Ter vergelijking, als men darmkanker pas later ontdekt in een vergevorderd stadium met uitzaaiingen, dan zijn die overlevingskansen een stuk lager, dan komt men maar uit op 15%. Ja, dus dat benadrukt nogmaals de belangrijkheid van die test. Hè. Stel, men heeft darmkanker vastgesteld. Wat zijn eigenlijk de mogelijkheden om te behandelen? We weten natuurlijk al dat tijdens een coloscopie men vaak die polypen gaat weghalen, maar wat kan men nog doen? Ja, het chirurgisch verwijderen zeg maar, van die kwaadaardige polypen, dat is eigenlijk sowieso aan de orde. Hè. Als men die ontdekt, gaat men die verwijderen. Nu, wat is altijd heel gevaarlijk bij darmkanker? Als die polypen door de wand heen groeien, zeg maar, door de darmwand heen, ja, dan heb je natuurlijk kans op uitzaaiingen naar andere organen. En dan wordt het natuurlijk wel tricky. Dus dan gaat men niet alleen chirurgisch verwijderen, maar dan gaat men ook met chemotherapie zeg maar, die kanker te lijf gaan. Dat kan ook met andere behandelingen zijn, zoals immunotherapie of radiotherapie. Ja, dus er zijn nog heel wat mogelijkheden alleszins daarna. Tot slot, Koen, we hebben natuurlijk gesproken over wat men kan doen om te behandelen. Aan de andere kant, wat kunnen we eigenlijk doen preventief om het hopelijk te vermijden? Dat blijft natuurlijk het gemakkelijkste, hè? De gemakkelijkste behandeling preventief, omdat je dan natuurlijk niet in een ziekenhuis belandt en geopereerd moet worden of eventueel chemotherapie moet ondergaan. Nu, dus er zijn een aantal zaken die helpen om de darmkanker niet te ontwikkelen. Hè? Ja, gezond leven. Dus zoals dat altijd is, als je gezond leeft, maak je minder kans om ziek te worden en ook om kanker te ontwikkelen. Hè? Voldoende bewegen blijft ook altijd heel belangrijk. Op je lichaamsgewicht letten. Dus zeker proberen te vermijden dat je obesitas gaat ontwikkelen. Ja, gevarieerd eten. Hè. We hadden het daar straks al gezegd. Ja, rood vlees, charcuterie is niet goed. Dus ja, voldoende groente en fruit eten. Voor de rest, alcohol en roken ook zoveel mogelijk proberen te vermijden. Ja, dat zijn zowat de standaard dingen om gewoon gezond door het leven te gaan. Hè. Koen, ik onthoud vooral dat darmkanker tijdig op te sporen is door mee te doen aan het bevolkingsonderzoek darmkanker en dat je overlevingskansen enorm doet toenemen. Aan onze luisteraars boven de 50 jaar, neem alsjeblieft de test. Tot slot, ook vanwege het volledige HBVL-team wensen we Alain IJzermans veel sterkte en een spoedig herstel toe. Wil je het stuk van Koen lezen? Dat kan via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app. Soms verandert alles. Door één mens die het verschil durft te maken. In Game Changers gaat de gedragspsycholoog van de Lage Landen Tom de Bruyne op zoek naar die mensen. Tom de Bruyne spreekt met bijzondere gasten als Renske Leijten. Kom bij mij niet aan over de grens van de rechtsstaat. Joop van den Ende en Teun Toebes. Mijn boodschap is dus niet, ga massaal naast mensen in bed liggen. De Game Changers die je inspireren om zelf het verschil te maken. Game Changers. Luister nu de nieuwe podcast van Tom de Bruyne in je favoriete podcast-app.